Hallo mensen van Double B TV, welkom bij deze gloednieuwe Minecraft tutorial. Jee, en vandaag heb ik iets heel speciaals. Het is een casino. Ja, het is zo'n fruitmachine, let op. Kijk, hier gooi je 2 goudblokken. Ja, ik heb 2 fruit. 1 fruit. 2 fruit. 2 fruit. Schiet niet erg op. 2 fruit. 2 fruit. Ja, 3 fruit. En ik heb een diamond. Yeah, yeah, yeah. En nou ga ik jullie laten zien hoe dit werkt. Even inventaris leegmaken. Het is best wel veel werk. En op survival ook sowieso. Je hebt namelijk... Ja, je hebt best veel spullen nodig. Nou, hier komt eventjes het kamertje. Zo, dit. Zo. En dan heb je eigenlijk... Ja, wacht, het dak mag even open blijven. Dan begin je heel simpel door... Dan pak ik eventjes wat redstone. Dit heb ik nodig. Dit. Kisten. En een paar bordjes. En je betaalmiddel. Ik wil als betaalmiddel... Wil ik 2 goud. Dus dan zet je eerst hier een kist neer. Dit. Zo. En dan zet je hier zo'n dingetje. Ik weet niet precies hoe die heet. Maar. En dan dit. Zo. Hup. Redstone dust. Zo. Nou moet je dus. Wacht. Nou moeten we even het betaalmiddel selecteren. Dat doe je door dit te doen. Zo. En doe je er hier 3 in. Pak je er 2 uit. Eentje blijft zitten. Zo, dan heb je er 2. Maar je hebt nu 2 blokken nodig. Omdat je 2 dingen moet activeren. Dus 1 doet hij het niet. 2. Ja, dan doet hij het. Dus dat is het betaalsysteem. Kan je eigenlijk met elk soort blok doen. Maar ik heb even gewoon goudblokken. Even kijken. Dan heb je nodig... Oh, wacht, dan gaan we eerst eventjes dit systeem maken. Wacht, dan zet ik eerst eventjes... Zo. Dit hier neer. En dan heb je nodig... Dit. Kijk, staat die goed om, ja. Dit. Nog 1. Deze doe je 4 ticks. Een blok hier. Toortje op. Toortje hier. En dan hier dust. Alleen deze 2 die zitten nu met elkaar verbonden. Dus dat moet niet. Dus zet je hier dit. En dan dit even weghalen. Stukje piston. Hup. Zo. En dan gaan we eventjes de middelste fixen. Dan maak je even kijken, gat van 2. Doe hier zo 2. Torch. En dit is anders, zodat je dat straks goed weg kan werken. Zodat je zeg maar niet alle redstone ziet als je aan het spelen bent. Dat is wel fijn als je dat niet ziet. Zo. Oh. Woeps. Dit. En dan dit. En dan dit. Zo. Dan ga je hier door. Zo. En zo. Dan zet je hier zet je kisten neer. Kisten en daarboven zet je dan
hoppers. Dus dan doe je kist. Sleupen en dan plaatsen. Zo. Even kijken. Zijn overal 4 tags. Ja. Dan doe je hier 2 blokken. Hier 2, hier 2, hier 2. Hiervoor 1. Hier doe je dan nog 1. Dit. Zo. Oh, wacht. Dit blok kan weg. Zo, zo. Zo, zo, zo. Dit. Dan plaats je hier dispensers. Belangrijk dat je dispensers pakt en geen droppers. Die zet je dan zo neer. Ja, doe je dat 3. En die ga je dan vullen met dirt en pijlen. En zeg maar, als je er hier een blok nou in gooit, dan wordt er daar eentje naar beneden gegaan en dan zie je dus het fruit. Maar dan selecteert hij dat dus ook. En als je ze alle 3 hebt, dan pakt hij het. Dus, maar pijlen, die schiet hij hier in de muur. Dus, ja, dus dan wacht. Slash. Oh, wat? Het toetsenbord springt soms op een andere taal. Dat is heel irritant. Nou ja, dan pakken we het maar even zo. Wacht. Die heb je veel nodig. Heel veel. Ho. Ho, ho, ho. Ik hoop dat dit genoeg is. Dit dump ik even, dit hoef ik niet. Hier gooi je er 7 in. Hier. Nee, het is lang, is niet genoeg. Nou, een beetje meer. Een beetje meer pakken. Zo. Huppa. Hier gooi je er 6 in. En hier 5. Dan maak ik het eventjes dag. Time set day. Dan pakken we nu arrows. Die pakken we ook. Die heb je ook veel nodig. Iets van 7 stacks of zo. 8. Ik weet niet, ik maak even heel mijn inventory vol. Ja, inventory onderste balkje. Oh, woeps. Zo. Gooi je dit helemaal nog vol met pijlen. En zo, ja, je hebt 9 stacks nodig. Dan pak je ook nog slabs. Zodat dus dat blok niet wegvliegt. En dan even kijken, wat doe je dan? Pak je dit. Oh. Zo. Zo, zo. Zo, zo, zo. Hup, hup, hup. Dan. Even kijken. Volgens mij ben ik iets vergeten. Oh, dit mogen blokken zijn, dat is fijner. Bloks. Hup. Zo. En dan. Dit. Als het goed is. Zo. Deze. En dan. Dan is hij eigenlijk al af. Behalve dan dat je nog even een prijsje moet doen. En je gaat hier eventjes nog wat omheen bouwen. En natuurlijk het fruit neerzetten. Voor het extra effect. Zo. Dan pak je appels of wat je ook wil. En item frames. En dan hier. Zo. Dan zet je hier gekleurde wol. Ik vind. Wacht. Laten we. Ja, het kan met elk blok, maar ik vind de wol wel mooi. Dit zijn ook wel mooie kleurtjes. Zo. Wacht. Zo, dit is mooi, ja. En dan hier nog eventjes een beetje boven. Dan ga je dit eventjes afwerken. Zo. Dan pak je dispenser. Oh.
dispenser. Zo. En dan gooi je er een stack diamonds in of wat je ook wil als prijs. En als het goed is, doet hij dan eventjes nog hier dit omheen doen. Zo. Want ja, anders gooi je dadelijk nog mis. En dat wil je niet. Dan wacht, dan pakken we eventjes zo een stack van dit. En dan wat? Ben ik iets vergeten? Volgens mij heb ik iets vergeten. Huh? Oh mijn god, dit valt best wel. Ja, dit valt best wel hard. Maar ja, dat kan gebeuren. Wat heb ik niet goed gedaan? Volgens mij heb ik toch alles goed. Nog eens proberen. Ik heb niks veranderd of zo, maar... Huh? Wat? Wat? Huh? Oh, ik zie het al. Hier is het fout. Oh. Dan doe je eerst dit. Doe je er hier 3 in. Zo. En dan nou moet hij het doen. Oh, ik dacht even dat ik iets fout had gedaan en dat ik deze hele opname weg kan gooien. Oh, jee, diamond. Je gooit er 2 in. Nee, zoals je ziet krijg ik pijlen, maar dat is een bug. En nog 2. Ja! Ik heb gewonnen. Yeah, ik heb diamond. Yeah, ik ben rijk. Nu kan ik nog meer gaan gokken. Maar ja, dit is eigenlijk... Dit was hem alweer voor vandaag. Ik hoop dat jullie nu jullie eigen fruitmachine kunnen bouwen in jullie casino. En ja, dan zie ik jullie bij de volgende Redstone tutorial. Bye!